Hielke, Sietse, wakker worden. Hup, van bed af. Nee, bij sodemieter, het is al 12 uur, maar we moeten een Karel patat halen. Nou, die sliepen dan wel eventjes. Hey, goedemiddag allemaal. De heersters. Nou, welkom in het Chameleon-dorp. Jullie mogen allemaal rondkijken wat je wil. En dat mag nu beginnen. Nee, Muppie, Hielke, jawel. Hoi. Dit is de politie SWAT, hebben we hier, de gevangenis. Die worden gezocht, die boeven, hè? Ja, hebben jullie misschien al gezien? Moet ik even kijken wie ik gezien heb. Nou, we beginnen even een boppeta. Wie ben het hier, jongens? Hotse de Roos, zie je wel, zij weet het al. En Hotse de Roos die schreef hier de boeken, hè? Dat zijn de boeken van Hotse de Roos. Springen, Hielke, hoppa! Hou vast, Hielke. Goed zo, Hielke. Hou vast. Hop, oeh! Aan de overal van Pa Klinkhamer hangen, hè? Dit is de woonkamer van Hielke Sietse. Als dus Hielke Sietse naar het toilet moest, dan deed hij vroeger een toilet. Dat heette dus het huske. Ding hem heeg en dan koest erop zitten. En dan was flat, flops. Nou, en dan vloeit het zo in de emmer. Nou, dan hebben we Bob de sleepkamer van Hielke Sietse. Hielke, Sietse, wakker worden! Nee, hup, van bed af. Nee, bij sodemieter, het is al 12 uur, maar we moeten een Karel patat halen. Lekkere patat, hè? Goede patat, dat niet. Nou, geniet ervan. Ze hebben hier goede pommes frites. Onze heerlijke patatman. Hij maakt de enige echte beste patat hier van het dorp. In zijn, hoe heet dat ding alweer? Hypo Combi Center. Ja, een moeilijk woord. Dat kan ik niet uitspreken, dat moeilijke woord. Hallo, gaan we außen zitten of binnen zitten? Oh, smelt op zo'n knapper in de mond. Nou, het beste, hè? De maas wil ik laten, maar sorry. Hebben we allebei meegenomen, nou? Tot later. Hoi. Ontje, nou meester.